Feliz tarde e bom-vindo de nossa sessão live de Curaçao Medical Center. Amita Germaine Gibbs, chefe de comunicação. O tema de hoje é o Departamento de Radiologia e especificamente a Radiologia de Intervenção. Nesta sessão aqui, nós expertos não lhe dão tique mais informação de radiologia, que coisa que está encerrado, e depois vai tique mais profundo no tema de intervenção e kiko esaki ta encerrar e kiko ta toma lugar. Nos expertos não lo apresentar e abolo haya chance para mandar pergunta não e comentário. Disquibi esaki de nos seção de comments ou manda-nos mensagem direto via Facebook Messenger e seita se boque queda anônimo. Lo me passa do reture pergunta não com os expertos na final de na apresentação. Pois, me que bisa busang bombini e também bombini na nos radiólogo, kuta Peter Habrink, que está especializado em radiologia de intervenção, e também Yannick Powers, que está técnico de radiologia. Parte da apresentação está no papiamento, mas também na holandês, mas saco vou mandar a pergunta na idioma preferido e nos traduzir se é necessário. Pois me que invitar Yannick para começar com a primeira parte da apresentação. Ok, Marcia, dank. Laten we começar com overview breve de nosso departamento. Prometo que nos vai mais além mais profundo em parte de intervenção. Então, isso aqui nos trata de apresentação aqui, parte de história. Arriba aqui com nosso departamento de base. Tem CMCMS, por aí nosso departamento de radiologia. Como paciente, quem por mandar para fazer onderzoek, para o serviço que nós dona, então nossa sobre a maioria parte de apresentação para a parte de intervenção, que é algo interessante. Se nos vai back em história, eigenlijk wat wij back basta leu. Ano de 1985, 8 de novembro, professor Wilhelm Röntgen, dan Alemão, descobriu o röntgenstraal. Eigenlijk sem saber precies kiko ela hanha, sumesco né? Ela mira, hey, tem onderzoek, algo está passando. Então ela dona straal em nome raio X. Então tem ainda, nós estamos se doco, e X está parada e não estava passada kiko. 22 de dezembro de ano e mês, ela saca o primeiro portret, quando está mira a pantalla também, que está em mangi sukasa. Então, na queda experimentar com o röntgenstraal, então ano de 2004, na bem realizar com o ting superliggende, será uma pessoa com o test aparato na test toeriba sumes, então ela faleceu devido a muito straal. Dus eigenlijk voor die hoop die dan passar nos mira com a operação algo especial com o raio não daarom is het in cuidado. Então, hoop onderzoek que nós está fazendo agora aqui, não tem tempo acaba. Por exemplo, mamografia, os portret de pecho, dat tem dokter die ano ages 9 dias 3, que depois de fazer uma mastectomia, que não está aqui tem pecho a fora, que tem tumor dentro. Promena a sacar portret, depois tem a fazer operação, então começar a comparar assim para ver que como ele mira o portret, que está na realidade, se está algo maligno ou benigno, se está câncer malo ou não. Ano 2020 para 2050, nós usa raio X para medir o sapato, dus ora de pista sapato, nós saca portret de copia para ver quanto espaço a sobra de sapato. Já nós não está assim mas sobre é tem super livre, para assim tudo isso aqui a desarrollar. Tem fluoroscopia, eigenlijk saca gravação, filmação com portret, ainda nós usa echo, dus ultrasonido, por exemplo, para divar baby, voor die ano 2050, CT scan com MRI, também tem, não tem para ano acaba.
como chega no nosso departamento, onde está situado. Niet quero, ja, of natuurlijk waar je die bij hospitaal, conhecer a sala grande mai, com subir o trap, vou ter na Ibali principal, e não terão um número para radiologia. Então, eu tenho bij de direção de dias 1, que era para fora um rato, de hora bom número sali, riba e pantalla, riba televisão, de com, e na mes na Ibali não tem hopi lugar de cinta. Dus, e trahandona, te yamabu, ora tem lugar, para o bem cerca, não. Dus esse é o Bali dias 1. En quem coördinava uma verwijzing. En dat depende de onderzoek. Een dokter die kas comandava para bem saca portret, eigenlijk de qualquer parte de curva, se tem motivo válido, se tem motivo válido, nos mes também da que se promete onderzoek, se ja, echt mester of não, se não, nos não está assim. Echografia, mamografia, specialista comandava para tudo se, pero também com CT scan, MRI, of interventie radiologie intervencional. Aantal emergência também, se você chega emergência, ja, dan te overleg conosco também para todo tipo de onderzoek. E nós estamos dando basta serviço, ou diferentes serviços. Riba o departamento MES, tem diferente câmara. Então, para que nós estamos usando, eigenlijk nós estamos de curva sem corta. Então, se tem problema, por exemplo, não tem algo de sangue, nós podemos onde o problema está situado, então aqui que está. Então, depois, com a informação o dokter pode dar tratamento. Nós temos 2 câmeras para sacar portret. Também tem câmera assim na emergência, então, uma pessoa bem, por exemplo, voor een accident, neste worden ajudar nessa hora, riba e brancar riba e cama, nos busca portret. Tem tempo de COVID, neste trabalho, hopi via na diferente câmara no hospital, para sacar portret riba cama. E se você assim com mobile, depois não tem portret de tudo. Nós temos 2 CT scan, MRI, 2 câmeras para assim ultrassonido, então câmera eigenlijk uma combinação de uma machine de mamografia, de sacar portret de pecho, tem a mesma câmera para a ecografia, então também para a estereotaxia. Se você toma biopsia de pecho, dan manda laboratório. Se você eigenlijk é parte diagnóstica, mas também nós temos parte de dar tratamento. Então, se tem a câmera de radiologia intervencional. Então, steriele câmera, maneira uma operatiekamer, ainda nós temos esse tipo de coisa. E riba departamento de operação, operatiekamer, nós como técnico também ajuda para mestrar durante a operação. Nós temos agora door die diferente apparaten e que a maioria gente te conhece aqui, câmera para sacar portret, riba a pantalla de mira portret em pulmão. Aqui tem 2 diferentes aparatos. E mobile buggy, a machine também para sacar portret para riba a cama, dus voor corren kunnen rond het hospitaal, bij intensive care of bij de couveuse afdeling. Eigenlijk onderkota, para sacar portret. Antes tinha paciente assim normal op een departamento, dus weer in onze wijze cerca. Een machine de ultrasound, dus ultrasonido, daarmee wordt gezegd hopi, doko, een apparato, que trago ultrasonido, é relativamente safe. Então, você está onderzoek hoe que custa, isso. 2 que parte outro, então rumang de outro na nota nas coisas. E CT scan, tá usa raio X para sacar portret. Zo onderzoek não, tá dura 5, 10, para máximo 20 minutos. Want de MRI te trago magnetismo, então o onderzoek não tá dura mais largo, porta meia hora, hasta mais largo. Essa aqui é a câmera de mamografia, é uma machine para sacar portret de pecho, ou é aparato para tomar biopsia. E portret de sala de operação. Estava com uma machine com forma de C, não tem um C-boog,
vou passar over de paciente, pira, então eu vou usar, por exemplo, hora de pôr schroef in yeso, of in yeso, in weso. Para que se bij bom, bij die banda, of bij o yeso para bom no seu lugar. Tipo de coisa nos ajuda com ele. Agora nós chegamos na parte principal de nossa apresentação, que é a radiologia intervencional. Riba pantalla está câmera maneira nós estamos com o mesmo tipo de aparato, nós estamos para esteril, nós estamos para persona, então nós estamos assim diferente tipo de onderzoek, eigenlijk ook bisa sin corta, dus sin usa cucho, tudo vai ver agora. Pero Dr. Habring daarbij explica esse um pouco mais amplo. Dank je Jan voor je verhaal. Het plaatje wat nu zichtbaar is, dat geeft in een notendop weer het gereedschap wat we allemaal gebruiken om bloedvaten te repareren. Dat wil zeggen bijvoorbeeld vernauwingen kunnen we weghalen. We kunnen ook bloedingen stoppen. Het is een hele scala aan mogelijkheden die door de interventieradiologie in ieder geval kunnen worden behandeld. Denk bijvoorbeeld aan mensen met etalagebenen. Wat zijn etalagebenen? Het zijn mensen die bijvoorbeeld vernauwingen hebben in belangrijke slagaders van de benen, waardoor ze bijvoorbeeld maar een klein stukje kunnen lopen. Nou, dan moeten ze bewijzen voor de spreekwoordelijke etalage even uitrusten. Dan kan alles weer een beetje letterlijk op adem komen. Dan kunnen ze weer 100 meter verder lopen. Moeten ze weer even stoppen voor de volgende etalage. Nou, begrijp, dat is niet fijn, want dat doet gewoon pijn en je kunt niet meer lopen. Daarvoor hebben we ballonnen nodig, hebben we stents nodig, dat zullen we allemaal straks laten zien. Dan kom je bij verschillende disciplines terecht. Hè. Je komt bijvoorbeeld op het verhaal wat ik net zei, kom je via de huisdokter die je dan verwijst naar de vaatchirurg. En het is ook mogelijk dat bijvoorbeeld via de nefroloog, dus dat is de dokter die over nierziekte gaat, dat je bij ons komt om bijvoorbeeld de slagader die naar de nier gaat wijder te maken als daar vernauwingen zitten. We kunnen, omdat we overal kunnen komen, en dat overal, daar zal ik straks nog op terugkomen, omdat we overal in het lichaam kunnen komen, kunnen we ook bij wijze van spreken overal behandelingen verrichten. Je kan toegang krijgen via de bloedvaten in de arm, maar ook via de lies. Dat zijn eigenlijk de hoofdtoegangswegen die we hebben. En we kunnen dan via kleine slangetjes die verschillende vormen hebben, om de diverse bochten die er nou eenmaal zijn in het menselijk lichaam goed te kunnen nemen, eigenlijk overal komen. Op het plaatje wat je daar ziet, dat is een hele verzameling aan spuitjes, steriele doeken, dozen waar stents in zitten. Het plaatje rechts in beeld laat zelfs een stent zien met een bekleding die je in sommige gevallen ook nodig hebt om het bloedvat niet alleen open te maken, maar ook open te houden. Dit is een voorbeeld. Dus, u zult zeggen, wat is dit nu weer? Nou, je ziet dat is een spuitje waarin allerlei korreltjes zitten. Waar dienen die nou voor? Soms is het nodig om een bloedvat dicht te maken. Denk bijvoorbeeld aan iemand die een bloeding heeft door een verkeersongeluk of een bloeding ergens in de darmen. Dan moet je specifieke spullen inbrengen om te zorgen dat dat bloedvat wordt afgesloten. Heb je verschillende manieren voor. Dit is er eentje. Dit is, het is echt zoals het eruit ziet, een soort spons. Die kun je dan verknippen. En die kun je ook in een bloedvat stoppen. Het voordeel hiervan is dat deze spons die lost langzaam op. Waar gebruiken we dit voor? Nou, om een voorbeeld te geven. Als een vrouw bevallen is en de bloeding blijft doorgaan, dan kunnen we dit in het bloedvat stoppen wat naar de baarmoeder leidt. En dat wordt dan tijdelijk afgesloten, zodat die bloeding de tijd krijgt om te stoppen. En daarna lost die spons lost weer op. En vervolgens wordt de bloeding eigenlijk weer restloos hersteld. Met dit verschil dat dan de bloeding weer opgehouden.
Schematisch ziet dat er zo uit. Probeer dat spuitje nog in herinnering te roepen van daarnet. En wat ik al zei, via die katheter ga je door de bloedvaten heen naar de plek waar je eigenlijk de bloeding wil stoppen. En dan kun je door dat slangetje het spul wat daarvoor nodig is op de plek van de bestemming brengen. Dit is een voorbeeld van wat we hier wel vaker zien. Er is een ziekte die is erfelijk en die zorgt voor een afwijking aan de bloedvaten. En onder andere zie je dat terug in een afwijking van de bloedvaten in de longen. Het is heel belangrijk dat als je dit ziet, dat wordt behandeld. Want mensen kunnen, dit zie je natuurlijk niet, maar dit is een gevolg van bijvoorbeeld als mensen klachten hebben van een herseninfarct op jonge leeftijd of een absces in het hoofd op jonge leeftijd, of het kan ook wat oudere leeftijd zijn. Dan moet er een belletje gaan rinkelen bij dokters en gelukkig gebeurt dat ook. Die gaan we op zoek naar een oorzaak. En vaak kom je dan uit bij de ziekte die ik bedoel, en dat is Rendu-Osler-Weber. Mag u meteen vergeten, maar voor de belangstellenden onder u, dat is waar het over gaat. En die bloedvaten in de longen, die kun je langs allerlei manieren opsporen. Dat zal ik straks laten zien. Dit is een behandeling die uit wordt gevoerd op de interventiekamer. En daar hebben we best wel veel plaatjes van. Maar omdat het hele kleine bloedvaten zijn, moet je door die katheter die we net ook in het schema zagen, een hele kleine katheter stoppen. Nou, dat ding noemen we dus ook microkatheter, zo verrassend is dat niet. Zodat je daar nog verder de bloedvaten in kan gaan om uiteindelijk de bron uit te kunnen schakelen. Sorry Peter, Ja. ik ga even onderbreken. Een vraag. Je hebt hier nu plaatjes van een long. Ja. En hoe ben je daar dan binnengekomen? In dit geval via de lies. Kijk, gelukkig is het zo dat alle bloedvaten die staan ongeveer met elkaar in verbinding. Dus je gaat dan via de lies, kruip je helemaal naar boven. En afhankelijk van of je in een slagader moet zijn, dan kun je rechtstreeks via de grote lichaamsslagader er naartoe. Maar moet je in een ander vat van de long zijn, dan kan het zelfs zijn dat je dwars door het hart heen moet. En dus wat dat betreft is het wel handig als je weet hoe de anatomie in elkaar steekt. En ik zei het al, alle bloedvaten staan in verbinding met elkaar. Dus er zijn heel veel mogelijkheden om echt overal te komen. Soms een geduldwerkje, maar ons gereedschap is daarvoor uitgerust. Ja, dus je gaat met het gereedschap bij de lies naar binnen en dan maak je foto's om te kijken of je op het goede plekje komt. Ja, en ik zal je straks laten zien dat er ook andere manieren zijn om die foto's al van tevoren te maken. Daar kom ik straks op terug. Dit is een schematisch voorbeeld van een zwakke plek in het bloedvat. Dat rode is het bloedvat. En wat wel eens gebeurt is in te vergelijken met de binnenband van een fiets. Soms is het zo, als je die binnenband opblaast en er zit een zwakke plek, dan krijg je daar zo'n uitstulping. En die uitstulping is gevaarlijk, want ik zei het al, die zwakke plek die kan barsten. Wat je hier ziet in de tekening is een manier om zo'n verwijding, dat noemen ze een aneurysma, uit te schakelen. Dan gaat het over de bovenste. Hè? Je zet daar, ja, ik noem het altijd een soort van pennenveer in, met een soort stukjes ijzerdraad die je erin kan leggen. En die hebben dan het effect dat het bloed daar niet meer kan komen, dus dan kan het ook niet meer barsten. Het plaatje daaronder is een voorbeeld van het afsluiten van een bloedvat. Ik zei net al, als je last hebt van een bloeding, dan wil je dat die stopt. En een manier om dat te doen, is om via de bloedvaten naar de plek te gaan waar het bloedvat zit wat de bloeding veroorzaakt. En dat bloedvat leg je dan dicht. Dat is in een notendop de manier waarop je bloedingen kunt behandelen. Nou, dit is een ander voorbeeld het is sterk uitvergroot, van materiaal wat je in een vat kan stoppen zodat het bloeden ophoudt.
En het mooie is, die technieken die gaan echt heel hard. Aan de linkerkant zie je dus zeg maar zo die spiraalvorm, zoals die als het ware in de verpakking zit. Maar wat gebeurt er nou in het menselijk lichaam? En dat kan komen door de vloeistof, maar dat kan komen door ook de lichaamstemperatuur. Dan zie je dat spul als het ware uitzet. En door dat uitzetten wordt het bloedvat helemaal gevuld met een soort van raamwerk, sponsachtig materiaal, waarop het bloed dan gaat klonteren en dan zit het vat dicht. Dit is overigens een permanente oplossing om een bloedvat dicht te maken. Komen we er straks op terug, zo zien we hoe dat eruit ziet met de röntgendoorlichting. Het linkerplaatje is een schema van een soort plug die je erin stopt. En het rechterplaatje laat zien hoe dat eruit ziet als we dat onder doorlichting zien. Wat bedoel ik met onder doorlichting? Dat is, wij werken dus met röntgenstralen, zoals Jannik heeft uitgelegd. En als u een van de eerste plaatjes in herinnering roept, dat was de hand van de vrouw van Wilhelm Röntgen, die had gemaakt. En wat je op die hand ziet, is alleen maar het skelet. Dus wij zien niet de bloedvaten. De bloedvaten, die brengen we in beeld door contrastvloeistof via dat slangetje in het bloedvat te doen. En dat contrastvloeistof zorgt ervoor, omdat dat door die bloedvaten stroomt, dat je het bloedvat zelf kan zien. Nou, datzelfde geldt eigenlijk voor het materiaal wat we, in dit geval bijvoorbeeld deze plug, die we in het bloedvat stoppen. Daar zijn, kijk, als je het allemaal van plastic zou maken, zou je dus niks zien. Maar het is dus ook belangrijk dat bepaalde stukken van metaal zijn. En metaal zie je nou eenmaal goed, omdat daar geen röntgenstralen doorheen kunnen. Ja, en dan zien we het als het ware op je beeldscherm. Dus weten we altijd waar we zijn en waar we de spullen plaatsen. Dit is een voorbeeld van een patiënt met die ziekte Rendu-Osler-Weber die ik net noemde. En je ziet het slangetje, dat gaat door het hart heen naar de long. In dit geval de linkerlong. Je kijkt jezelf als het ware aan, dus dit is links. En als we dan daar in detail op inzoomen, dan zie je, als je goed kijkt, door die dikkere slang een dunne slang naar beneden gaan. En hier zie je die kluwen metaal, dat heet een coil, dat is in het Engels, noem het maar, dat is een Engelse benaming die we altijd gebruiken, maar het gaat erom dat je daar een kluwen metaal neerlegt die zorgt dat het bloedvat wordt afgesloten. Ik noemde het net, en dat is eigenlijk een antwoord op de vraag die Jannik net stelde, hoe weet je nou waar je naartoe moet? Nou, Jannik heeft al laten zien dat we verschillende manieren hebben om het menselijk lichaam in beeld te brengen. Eén van die manieren, dat is de CT-scan. Wat u hier ziet, is een CT-scan van de longen. Die is daarop gericht. En dan ziet u, zeg maar, grofweg linksonder in die long. Dat is dus eigenlijk de rechterlong. Want ook hiervoor geldt, dit is een dwarsdoorsnede van het lichaam. En dan moet u zich proberen voor te stellen dat je tegen de onderkant aankijkt. Dus die vlek die zichtbaar is in de linkerkant van het plaatje betreft iets in de rechterlong. En die vlek, dat is een abnormaal bloedvat. En ik legde net uit, die abnormale bloedvaten zijn gevaarlijk als je ze laat bestaan. Omdat je dan last kan krijgen van onder andere herseninfarcten. Je kan een absces in je hersenen krijgen. Dat zijn zaken die levensbedreigend zijn. En daarom moeten die goed behandeld worden. Dus als mensen iets van die verschijnselen hebben, ga je op zoek, kun je daarop uitkomen. Die CT-scan, zoals van daarnet, die wordt als het ware, als de patiënt op tafel ligt, vertaald in het plaatje wat u nu ziet. En u ziet daar zo'n soort van boom, maar helemaal aan de rand zie je een bol. En die bol die komt overeen met wat we net zagen op de CT-scan. En die bol is het abnormale bloedvat
En dat moet worden uitgeschakeld. Gaan we zien hoe dat gaat. De slang, die ziet u rechts in beeld, dat is die dikke. En door de ademhaling zie je hem als het ware nu dubbel. Dus die witte is hetzelfde als die zwarte. En die slang die houdt op het plaatje ongeveer naar 2 centimeter op. En dan zie je een dunner slangetje. En ik zei net al, dan kom je dus veel verder. En in dit geval kom je dus helemaal bij het bloedvat dat moet worden uitgeschakeld. Nou, en in dit geval gebeurt dat wederom met een kluwen metaal, zo'n coil. En u ziet hier dat hij dus precies in dat bloedvat zit. Op de vorige zagen we nog dat ondanks dat hij daarin zat, dat je toch nog contrastvloeistof er doorheen zou gaan. Dus moet je besluiten om er dan een tweede en zo nodig een derde achteraan te doen. Dit is het plaatje om nog even in herinnering te roepen hoe dat nou ook weer zat met die plug en wat je aan metaal wel en niet zag. Kijk, metalen, die metalen noemen wij dan markers, vooral die zeg maar rechts in beeld, die punt. En u ziet daar van in het schematische plaatje, dat 3D-plaatje noem ik maar even zo, dan zie je anchor coil. Wat betekent dat nou? Dat betekent dat die plug, die wordt als het ware verankerd in het bloedvat. En dat zorgt ervoor dat die eenmaal geplaatst ook op zijn plaats blijft. Je wil niet dat die doorschiet. En daar is dat, daar is dat anker als het ware voor. We gaan nog even door. Wat u nu ziet is daar linksonder ook weer zo'n coil. En u ziet dat er ook nog ergens weer plat gezegd, zo'n klodder zit daarboven. Dus dat is ook nog weer zo'n afwijking van het bloedvat wat opgelost moet worden. Dit is zeg maar, tijdens het afleveren van coil door die slang. En straks ziet u zeg maar live hoe dat gaat. Hoe dat heel mooi op zijn plaats gebracht wordt, eigenlijk onder goede controle en alles op een rustige manier, zodat je precies weet wat je doet. Wat u hier ziet is het resultaat. Die patiënten met Rendu, Oster, Weber, dat is op zich logisch, die hebben nooit op één plek een probleem, maar in de loop der jaren ontstaat ook op andere plaatsen, bijvoorbeeld in dit geval in de longen, een probleem. En al die problemen die worden op dezelfde manier opgelost. En dat witte wat uit die foto's springt, als het ware, dat zijn dus de diverse coils, de diverse pluggen die geplaatst zijn om die bloedvaten uit te schakelen. Maar omdat dat een proces is wat eigenlijk het hele leven langzaam doorgaat, blijven die mensen onder controle. En zo nodig worden ze dan ook behandeld in een dusdanig vroeg stadium dat je zeg maar de verschijnselen zoals ik die net noemde, dat je die voor bent. En het plaatje van de net ziet u nu vertaald in een normale röntgenfoto. En het lijkt net een kerstboom. Maar dit is dus de hoeveelheid materiaal die je uiteindelijk in je eigen lichaam kunt verzamelen. En het gekke is, de natuur is mild. Dat wil zeggen, je merkt niet dat je deze pluggen in je longen hebt zitten. Je hebt nog voldoende capaciteit over voor je longen om zeg maar normaal te kunnen leven. Iets anders. Janneke liet net zien dat we dus ook een CT hebben en een MRI, onder andere. Waar we het nu over willen hebben, zijn de bloedvaten, de behandeling van de bloedvaten van de benen. We hebben het net al gehad over etalagebenen. Er is nog een hele belangrijke
want grote patiëntengroep op Curaçao. En dat zijn mensen die door een combinatie van suikerziekte, zeg maar, wat eenzijdig eetgedrag en ook stiekem toch ook een beetje door aanleg, dusdanig slechte bloedvaten hebben dat die mensen last kunnen krijgen van wonden aan hun benen, aan hun voeten, die slecht of niet meer genezen. En dat komt dan door de gebrekkige bloedvoorziening. Wat doen we nou? Tegenwoordig kunnen we de bloedvaten in kaart brengen door middel van de CT. We hebben het net al even gezien hoe dat zat met die CT. Maar het mooie is, met de huidige technieken kunnen we ook zogenaamde 3D-plaatjes maken. Wat u nou links in beeld ziet, is een voorbeeld van zo'n plaatje, waardoor je als het ware een soort landkaart krijgt, waardoor je weet waar je naartoe moet. Aan de rechterkant zie je eenzelfde soort plaatje, soort landkaart, maar nu verricht met een MRI. Ja, u kunt zich voorstellen dat het mogelijk is met beide toestellen, met zowel de CT als de MRI, deze vorm van diagnostiek te doen. Er zijn wat voordelen van de een, voordelen van de ander. Kijk, de CT die gebruikt stralen, de MRI niet. Maar op de CT zie je weer beter de verkalkingen die je op de MRI niet ziet. Dus het is een beetje persoonlijke voorkeur om te bekijken of je voor de CT kiest of de MRI. Beide is goed. Wat u ziet hier zijn onderbenen. Een beetje bovenin zie je de knie. Hè? Dus de knie is eigenlijk meer een soort van overgang tussen boven- en onderbeen. De onderbenen die hebben normaal gesproken, een onderbeen heeft 3 bloedvaten. Nou, je zou zeggen dat is genoeg, dat klopt ook. En als er 1 dicht is, gaat dat nog. Maar als er te veel bloedvaten dicht zitten, en zeker als dat richting de voet is, dan komt de bloedvoorziening redelijk snel in de knel. In het schematisch ziet dat er zo uit. Je moet zich voorstellen, er zijn meerdere oorzaken, maar laten we het hebben over de aderverkalking, oftewel de atherosclerose. Je ziet dat er vetafzetting plaatsvindt aan de binnenkant van een bloedvat. En ja, als dat maar lang genoeg gaat duren, dan gaat zo'n bloedvat natuurlijk nauwer worden. En uiteindelijk kan het zelfs dicht gaan zitten, omdat het bloed gaat stollen op die vernauwing die er zit. Dat zie je eigenlijk aan de rechterkant gebeuren. Dan zit zo'n bloedklonter, die zit daar, en als die niet meer weggaat, ja, dan is op dat moment het vat afgesloten. En dan heb je een probleem. In dat probleem, dat kan dus, zoals ik al eerder zei, zich uiten in bijvoorbeeld etalagebenen. Zit het wat lager in het onderbeen, dan kan de wondgenezing in het gedrang komen. En dan moet je echt denken aan hele simpele dingen, als iedereen stoot wel eens zijn voet aan de poot van de stoel of tafel of wat dan ook. En als daar een klein wondje zit, ja, daar piekeren we niet al te lang over, omdat het wel dicht gaat zitten. Maar dat dichtzitten is bij mensen die een probleem hebben aan de bloedvaten van het onderbeen verre vanzelfsprekend. En maar die kunnen we dus behandelen mits ze op tijd komen. Hier zie je nog zo'n behandeling in het schema. Aan de linkerkant kun je dus zien hoe, zeg maar, zo'n slangetje door die vernauwing heen gaat. En daar zit een ballon opgevouwen. Op het plaatje, dus zeg maar de tweede van links, dan is die ballon ontplooid. En dan kun je ook zien hoe die ballon als het ware de rommel opzij duwt. Soms is dat niet genoeg. En is het nodig om een stent te plaatsen. In dit geval is het een stent die op een ballon opgevouwen zit. En als je dan die ballon opblaast, dan maak je ook die stent wijd. Zodat hij als het ware niet alleen het bloedvat open maakt, maar ook open houdt. Want dat is eigenlijk waar we het voor doen. Die stent blijf je verder het hele leven lang, daar blijf je dan mee rondlopen als patiënt. En dat is op zich helemaal niet erg. Net zoals bij die patiënten met al die pluggen en coils in de long is dat verder helemaal prima. Het doel heiligt de middelen en in dit geval is dat een stent. En daar heb je verder geen last van zolang die open blijft. Dit is een voorbeeld van zo'n stent.
Je hebt ze in allerlei soorten en maten. Dit is een stent die heel flexibel is en toch ook nog best wel sterk is in die zin dat hij niet goed samendrukbaar is, waardoor het bloedvat goed open blijft. In het begin is al genoemd dat bijvoorbeeld patiënten die een dialyse shunt hebben, hè, dat zijn, de dialyse is als je nieren niet meer goed genoeg werken om zeg maar je lichaam gezond te houden, dan val je terug op dialyse. Bij dialyse is het zo dat zeg maar een slagader op een ader wordt gezet. Maar die aders die hebben dan opeens een hele hoge druk, vergelijkbaar met die in de slagader. En die reageren daar soms op met littekenvorming en dat leidt dan weer tot vernauwingen. Op het plaatje wat je hier ziet, even je fantasie nodig en heel goed kijken, dan zie je dus zeg maar die boom daar zo een beetje in het plaatje rechts, dat is de long. En het bloedvat wat van links onder naar rechts boven loopt, dat loopt in de arm en dat mondt uit in een bloedvat centrale, dus net onder het sleutelbeen. Dat kun je ook zien, dus heel vaag zie je het sleutelbeen bovenin. Nou, en dit is een beruchte plek, die overgang, waar die vernauwingen gaan plaatsvinden. En uiteindelijk zorgde dat er dan weer voor, zo'n vernauwing, dat zo'n shunt weer niet goed werkt en dan gaat de dialyse niet goed. En om te voorkomen dat dat dicht gaat zitten, gaan we dat behandelen. En we zullen laten zien hoe. Met een ballon, maar als je goed kijkt naar die ballon, dat is bij deze patiënt zo, die zit in het midden, heeft hij nog een deukje. En dat wil dus zeggen dat je met die ballon die vernauwing net niet goed genoeg wegkrijgt. Nou, we hebben op het schema gezien de vorige keer, wat doe je dan? Dan plaats je een stent om te zorgen dat het bloedvat toch open blijft. Nou, dat is hier gebeurd, dus je ziet duidelijk die stent zitten. Je ziet ook zeg maar dat bot wat daar zo schuin in beeld loopt, van linksboven naar rechtsonder, dat is het sleutelbeen. En om u een idee te geven, daar rechts, aan de rechterkant van het plaatje is dan de wervelkolom. Dan heeft u een idee waar we ongeveer zitten in het lichaam. We kunnen nog, juist precies, ik wilde ook nog aangeven dat als team interventieradiologie niet alleen ons bezighouden met de bloedvaten, maar we zijn er ook buiten bezig. En dat wil ik demonstreren aan de hand van dit plaatje. Dit is een CT-scan. En die CT-scan die geeft als het ware een doorsnede op een manier dat je als het ware iemand aankijkt terwijl die in de lengte is doorgesneden. Ja, dat klinkt allemaal eng, maar dit is gelukkig allemaal alleen maar op beeld. Bovenin die zwarte velden, dat zijn de longen. En dan heb je onderin de buikorganen, die zijn wat lichter. Even een schets, want daar komen we straks op terug aan de hand van die CT weer. Ja, dit spreekt voor zich. U moet zich voorstellen, u kijkt uzelf weer aan. Dus dit is de lever, die zit dan rechtsboven in het lichaam, een plaatje links. En je ziet dan de maag en je ziet de galblaas. En in de lever wordt gal aangemaakt en die wordt getransporteerd door de grote galweg naar beneden toe. En de galblaas is, als je bijvoorbeeld vet aan het eten bent, nou, dan heb je meer gal nodig. En dat spoelt dan gewoon naar de 12-vingerige darm. Het is heel mooi hoe het lichaam dat regelt. Je merkt er niks van, totdat het misgaat. En dat zien we hier. Ik heb even de lever uitgelicht. En dan moet je vooral letten op die donkere strepen in de lever. Normaal gesproken zie je die niet zo. Maar die donkere strepen, die berusten op verwijde galwegen. En komt dat nou? Omdat in het lichaam, bij deze patiënt was dat helaas het geval, de alvleesklier een tumor heeft, waardoor de galweg wordt dichtgedrukt
en dan kan die galm nergens heen. Nou, dan krijg je geelzucht, dan krijg je jeuk en ook daar kunnen we wat aan doen. Dit is dan hoe zo'n CT-beeld wordt vertaald in een röntgenplaatje. Wij kunnen op geleide van de echografie die Janneke heeft laten zien, ook de lever in beeld brengen. En dan ook dus die galwegen. En dan kun je door de huid met een naald die galwegen als het ware aanprikken, aanhaken noemen we dat ook wel eens. En als je dan contrast geeft, dan kun je dus die galwegen in beeld brengen, net zoals ik dat net heb uitgelegd hoe dat zit met de bloedvaten. Als je alleen een röntgenplaatje maakt, zie je ze niet. Als je contrast geeft, zie je het wel. En het mooie is, je kunt dan, waar die krul zit, je ziet dus zeg maar die slang en daarna zit die voerdraad. En die voerdraad die ligt in een krul. En dat is de plek waar de verstopping zit. Die gal, die kan niet verder. Nu dus wel, want wat hier is bewerkstelligd is een doorgang door de afsluiting. Wat we net op dat plaatje zagen, die tekening, was dat de galwegen in de lever, die voeren de daar geproduceerde gal naar beneden af in de 12-vingerige darm. En dat kan nu via dit slangetje. Dus deze patiënt die zal van de jeuk afkomen en die zal ook niet meer geel zien. Dat is in het kort wat we kunnen doen. Ik kom nog heel even terug op wat voorbeelden van problemen in de bloedvaten van de onderbenen. Wat u daar links ziet is, ik zei net, je hebt in principe 3 bloedvaten. Maar op het linkerplaatje is duidelijk dat er in ieder geval 2 zijn afgesloten. En de ene die er nog is, die heeft ook nog eens een keertje heel veel vernauwingen. Dus bij deze heeft die voet echt een probleem. Er waren wonden die niet genazen. En als je dat dan gaat behandelen, dan zie je uiteindelijk, en dat is dan het plaatje aan de rechterkant, dat 2 van de 3 bloedvaten zijn hersteld. Nou, ik zei net al, dat is eigenlijk in 99 van de 100 gevallen is dat voldoende. En dan zul je ook zien dat die wondgenezing weer op gang komt. En dat scheelt enorm, want daardoor heeft zo'n patiënt ook minder kans dat hij zijn voet moet verliezen, of nog erger, zijn onderbeen, of door een amputatie. Dus wij merken door het uitvoeren van deze behandelingen dat het aantal amputaties ook langzaam afneemt. En dat is wel, nou ja goed, dat is natuurlijk dankbaar werk, maar voor patiënten is dat een ontzettende verbetering van de kwaliteit van leven. Maar dat hoef ik u niet uit te leggen. Hoe lang ben je hiermee bezig? Ja, dat kan uren duren. Soms sta je, het resultaat voor en na, dat is makkelijk naast elkaar te zetten. Maar een behandeling als dit, dat kan zo'n 3 uur duren met een beetje tegen 4. En soms is het zelfs zo dat je het moet splitsen omdat het zo lang duurt. Want de patiënt die ligt daar niet onder narcose, die ligt daar bij bewustzijn. En dat is ook zwaar voor de patiënt zelf. Dus je moet soms een beetje schipperen, maar uiteindelijk, dit zijn hele langdurige procedures. Ja, want per vat ga je iedere keer naar beneden, maak je het open, maak je het open, maak je het open. Ja, maar het kan zelfs ook zijn dat je van de andere kant, dus via de voet, naar boven moet. En dat zijn gewoon hele tijdrovende behandelingen. Maar goed, ze zijn wel nuttig. Kijk, dit is ook weer zo'n voorbeeld. Hè? Links is nog lastig om überhaupt nog iets van echt aanvoerende bloedvaten te zien. En rechts zie je hoe het dan bij wijze van spreken bijna weer loopt zoals de natuur het bedoeld heeft. En dat is alleen maar mooi. Hartelijk dank voor een hele interessante presentatie, een hele uitgebreide. Ik wist niet dat wij zoveel behandelingen kunnen doen met interventie. E também dank na Janek, nos técnico de radiologia, para explicar que turbos antahasi do departamento de radiologia. No momento nós também abre para a parte de pergunta e comentário. Se botem pergunta, diz escreve aqui na seção de comments, riba Facebook of manda mensagem. E claro, we hebben ook pergunta naar het idioma preferido. We gaan het publiek even de kans geven om vragen te stellen.
Intussen wil ik jullie heel graag vragen waarom jullie eigenlijk voor radiologie hebben gekozen als specialisme. Dus pa que motivo eigenlijk você opta para e specialismo aqui? Als Peter of Habrink eerst wilde antwoorden of Jannik? Ja, het is wel een mooie. Waarom doe je wat je doet? Eigenlijk, tijdens zo'n studie, ik heb dan voor geneeskunde gekozen, omdat me dat wel een mooi vak leek, maar verder weet je er eigenlijk niet zo heel veel van. Ik wist wel van, ik vind het leuk om met mensen om te gaan, maar ook de techniek erachter vind ik wel interessant. En tijdens een stage ontdekte ik op een gegeven moment van, die interventieradiologen, die doen best wel veel werk om mensen te helpen. Die staan ook wel eens gewoon echt eerste rang om patiënten op te vangen en ook om in een team toch de beste behandeling voor zo'n patiënt te geven. En ik wist op een gegeven moment ook, die technieken die gaan zo hard in de radiologie. Ik vind altijd, ik wist al, ik weet al, dat ik nu iets doe, of dan laat ik het andersom zeggen, ik weet over 10 jaar doe ik al compleet iets anders dan dat ik nu doe. En die combinatie van met mensen omgaan, de techniek en de ontwikkelingen binnen die techniek, toen was ik ervoor gevallen. Dus ook als ik geen dienst heb, kun je me gerust uit bed bellen voor dit. Dus je hebt een passie. Gaan we onthouden. Ja, daar was ik al bang voor. Denk a mi caso, como joven no tengo, así decisión difícil, escoger algo, pues toch, en consecuencia de lo que vos escoges, da sigue para el resto de tu vida. A mí no estaba aquí como quiera así. Gelukkig na schoolmes, ik heb toescholing en setting, decaan, que puedo ayudar. Dan me explica así como me gusta. Trago hende, eigenlijk hebben we zo'n punto dan con betere mensen interessati in biologie, techniek. Anto, na school dan presentar me, pode saber algo para o opleiding técnico. Ik zit in Holanda, dan daar zien we 3 differente lugares. Een HBO-opleiding, que se llama palavra difícil, een paar de zone PISA, medische beeldvormende radiotherapeutische technieken. Pero eigenlijk wordt het zien para como técnico en radiologie y tanto también radioterapia, todos. Y medicina nuclear, pero ese no tiene cosa. Okay, pues bonita opción. De mi caso, sorry? Dus zeg je een bonita opción para los estudiantes na Corsau que está pensando en qué dirección nang vai. Na tinko bij afo, sim, na Corsau não por escolher, não por estudar pe. Lamentavelmente. Pero nós tem hobby, me tem hobby collega, quando eu Corsau. Dus na bij Holanda, dat ding back para viver, para ajudar, cerca nós, então esse é o hobby bom. Me te quero que tem mais na Holanda, nós quer para não vir back para ajudar nós. Pero me estou contento sim com o que me escolhe, dus é bonito para com gente, para gente, ajuda não, como técnico mes, se eu for uit het onderzoek, wat een rol importante, een papel importante die zorg voor de patiënt, dat comodo, com se die nervio, ajuda a aliviar esse, waar por onderzoek bom. Quando nós tínhamos primi conopi, wat ik pensa bom que eu vou bezig die hasi implementar o que tem escrever bij aanvraag die specialista pensa que com anche werk. Dus dat é um trabalho responsável e com hobby variação, sim. Oké, dank je Jannik. Habrink, je had het over verschillende behandelingen. Is die interventieprocedure pijnlijk? Voelt de patiënt wel wat? Want je zei het kan een aantal uren duren, maar ze zitten niet onder geheel anesthesie, correct? Ja, dat klopt. Dat is ook wel een punt. De bloedvaten die afhankelijk van de plaats van het lichaam, bijvoorbeeld in de benen, met name in de bovenbenen, kan zo'n dotter, als je zo'n ballon opblaast in zo'n vat, dat kan enorm pijnlijk zijn.
we verdoven het wel, maar soms is het zo dat echt de patiënt daar last van heeft. Maar gelukkig, het team van mensen wat zeg maar rondom de patiënt is, die begeleidt de patiënt over het algemeen dusdanig goed dat ze niet meer bang zijn om terug te hoeven komen, mocht dat nodig zijn. Maar het is wel zo dat je dus soms last hebt van pijn. Klopt wel, ja. Oké. En je had het net over terugkomen. Gebeurt het vaak dat patiënten terug moeten komen voor interventieprocedure? En wat voor patiënten zijn dit? En wat kan zo'n patiënt eigenlijk doen om te voorkomen dat ze telkens terug moeten? Ja, ik leg er al een beetje uit dat de onderliggende oorzaak van bijvoorbeeld een vernauwing van een bloedvat kan liggen en deels aanleg, maar ook deels slechte eetgewoontes, overgewicht, roken is een hele belangrijke. En voeg daarbij dan ook nog de suikerziekte toe, die bijvoorbeeld zorgt voor die problemen van niet genezende wonden aan onderbenen en voeten. Ja, dan zijn er heel veel factoren die hebben gezorgd dat het is zoals het is. Wat wij doen, wij helpen de natuur een handje door de bloedvaten weer open te maken. Maar als die factoren die hebben gezorgd dat de bloedvaten dicht gingen zitten, niet worden weggenomen, dan is de kans heel groot dat je terugkomt. Voorbeeld, als je rookt, je gaat daarmee door, dan zeg ik wel eens tegen mensen, nou tot over een paar maanden. En dan weet ik gewoon dat ze terugkomen. Stoppen ze met roken, scheelt dat gewoon in zeg maar de periode dat zo'n behandeling ook effect heeft. Dus ja, dingen ook als eetgewoontes en dergelijke, die spelen gewoon een hele grote rol. Maar wat je vaak ziet, is dat mensen al heel lang, eigenlijk te lang, doorlopen met ellende. En als ze dan bij ons zijn geweest en ze zijn van hun klachten af, ja, het zou ook zijn, dan ben je ontzettend blij. Nou, dan denk je, jongens, de ellende is over. We gaan weer een feestje maken van het leven, bij wijze van spreken. Nou ja, dan komen ze wat eerder terug. En dat is, daar zit ook wel een stuk voorlichting bij wat soms ontbreekt. Dat mensen zich echt heel erg bewust zijn van de onderliggende oorzaken van de problemen die ze hebben. Ik weet zeker dat dat enorm zou helpen om zeg maar, de kans dat ze terugkomen te verkleinen. Oké. Dus preventie. Dat was ook wel leuk. Laatst was er een... sorry. Ga maar, Jannik. Ja, laatst was er een patiënt, ik denk een maand geleden ongeveer. En zijn problematiek van zijn benen was nog niet heel ver gevorderd. Maar wat waren de klachten? Ja, etalagebenen, zoals Peter al had uitgelegd. En hij kon moeilijk meer lopen. Was dan geweest voor een behandeling. En dan wordt er gekeken, oké, welk been heb je de meeste klachten? Dat been wordt eerst gedaan. En hij kwam dus terug ongeveer een maandje later, of een tijdje later. En hij zei, ik heb zoveel baat gehaald bij die behandeling. Ik ben er zo tevreden over, ja, dat jullie die andere ook mogen doen. Ook al had hij dan minder klachten, hij wil gewoon klaar zijn met zijn pijn bij het lopen. En dat is heel leuk als je dan ook hoort van, iemand die heeft er zoveel voordeel bij. En hij doet er zelf ook wat mee, hij gaat weer actief bewegen. Dan, dat is wat je wilt, hè? Dat je mensen daarbij kan helpen. Oké. En ik heb ook een vraag. En op welk moment komt een patiënt bij een techneut langs en wanneer bij een radioloog? Als jullie dat even kunnen uitleggen. Kun je die vraag nog een keer herhalen? Dus na que momento, ik zeg in papiamento, dat kan voor Jannik ook. Dus na que momento een patiënt chega a ser um técnico de radiologia e na que momento het vai ser um radiólogo. Dus op welk moment komt een patiënt bij een techneut terecht en op welk moment bij een radioloog terecht? Ja, dat loopt in elkaar over. Om te begrijpen hoe het in elkaar zit, om te begrijpen wat je moet doen om het probleem te verhelpen, dan moet je een beetje techneut zijn. Je moet radioloog zijn om de beelden goed te kunnen interpreteren, goed te kunnen beoordelen, waarop de afwijkingen te zien zijn, zoals bijvoorbeeld die CT, de MRI, de echo speelt ook een rol. Dat zijn allemaal zaken die eigenlijk allemaal samenkomen in de radiologie.
En daarvoor is aan de ene kant de technische benadering nodig om de beelden zo optimaal mogelijk te krijgen. En aan de andere kant, want wat ik nog niet genoemd heb, is de creativiteit om bepaalde problemen te lijf te gaan, hè, om die op te lossen. Want je moet altijd, als je plan A hebt, moet je, ik zou bijna zeggen ongeacht het onderwerp, ook een plan B hebben. Dat spreekt voor zich, maar vaak komen we uit bij het plan X om uiteindelijk dan toch de oplossing te geven. Die creativiteit is ontzettend belangrijk. Dus ik vind het vrij lastig om te zeggen wanneer je nou techneut bent en wanneer je nou radioloog bent, omdat dat grijpt echt in elkaar. Dus het is een samenwerking dus. Ja, absoluut. Het een kan niet zonder de ander en de ander niet zonder de ene. Dat is echt zo. Per arriba il departamento MES, de AMI komen om technico, eigenlijk de HC onderzoek, dus beeldvorming, wat we bezig, parte diagnostisch, dus nosta esnamputatie, scan, portret, etc. En de dingen interventiekamer, nosta tra junto, maniera in een operatiekamer, dus de dokter daar responsabel, en dan nosta juda como assistent, ja, dingen tratamento, dus, pero timbiatame ora wordt bezig die HACIBO-onderzoek, bomesco laborante mira algo, hey, como técnico, kiko hacimas, of sufficiënt zien, dan hebben we bij circa radioloog, dus toch riba e werkvloer, moest het junto, ja. Okay. Het is ook teamwork eigenlijk, hè? Het is niet alleen de interventieradioloog, het is de interventieradioloog met de laborant en de verpleegkundige die op de patiënt moeten letten, de procedures moeten snappen, zodat je, zeker als er snelheid geboden is, dat je heel snel bijvoorbeeld de juiste spullen aangeeft, dat je weet hoe je een patiënt moet bewaken. Er zijn echt zoveel dingen die daar tegelijkertijd gebeuren. Dat kan nooit iemand in zijn eentje. Dus dat team is misschien wel de belangrijkste schakel voor het succes wat we hebben. Ja. Mooi. We hebben in de tussentijd een vraag hier binnen. In het papiamento, en ik vertaal het zo in het Nederlands. Con largo un paciente verwacht que no por bijtraga si e hasi un procedura de intervention. Dus na interventie, hoe lang moet een patiënt eigenlijk wachten voordat ze naar werk kunnen? Wat wij doen, is dat we de patiënten altijd nog een nachtje laten slapen in het ziekenhuis. Om er zeker van te zijn dat er geen complicaties op langere termijn optreden bijvoorbeeld. Hè. Je moet je voorstellen dat ik heb al gezegd, we verschaffen toegang via meestal de arm of de lies in een slagader. En het is belangrijk dat die slagader natuurlijk goed wordt afgedrukt en dat het wondje wat je hebt, dat goed heelt. En dat is de reden dat we mensen vaak een nachtje laten open blijven. Het hangt er een beetje vanaf hoe laat je geholpen wordt. Ja. Als je als eerste aan de beurt bent in de ochtend, dan kan het zijn dat je misschien om 7 uur 's avonds naar huis mag al. Ja. Dat je lekker thuis kan slapen. Ja. Oké. Nou, er zijn eigenlijk geen vragen meer. En ik zie dat een uur al voorbij is. Heel snel met zoveel hele interessante informatie. Maar voordat we het programma afsluiten, willen jullie nog wat zeggen of meegeven? Ja, eigenlijk hebben we dat in het verhaal al wel gedaan. Hè? Vooral voor de mensen die kijken, die mensen kennen die dit soort problemen hebben of misschien zelf hebben. Dat niet alleen wij er wat aan kunnen doen, maar ook de mensen zelf. En dat is zeker zo belangrijk als ons aandeel daarin. Het is wel, dat vind ik eigenlijk misschien wel de belangrijkste boodschap. En ja, nog een boodschap. Dat is dat wij, zonder al te bescheiden te zijn, toch eigenlijk best wel veel kunnen. Dusdanig veel dat wij denken dat we toch een hele belangrijke rol kunnen spelen bij de meest uiteenlopende aandoeningen. En ik knoop dat vooral ook goed in de oren, zeg maar, als je zelf patiënt bent. Dat is belangrijk. Nou, masha danki. Ja. Radiologo Harbrink e collega Powers para a explicação. Essa aqui está trazendo serina é final de nossa sessão de AUE. Danki a trobe nos colega para informação valiosa e para contestar perguntas.
E de mês também danke dia mais na abo por a conectar com nos AUE. Queda seguir nos página de Facebook para receber última informação de CMC, de toda sessão live com os expertos. Nos próximo tópico, na março, também está nefrologia, pois queda seguir nos página para mais informação. Danke dia mais, hartelijk dank, passa feliz noite e até próximo dia. Okay.